machinekamer van mijn overgrootvader. Ja, zoals u ziet, heeft hij een supermoderne, hypersolarie tijdmachine gebouwd. Maar de eerste testrondes die zijn niet helemaal goed gegaan. Vind ik het toch erg fijn dat jullie het willen proberen. En laten we dan ook maar snel beginnen. Jij daar in die witte lapjas. Zit in die pas en zijn alle proefconnect en ik bedoel bezoekers klaar om te vertrekken? Iedereen zit klaar? Ja! Ik zorg in de machinekamer voor dat er genoeg stroom is. Zou jij daarna de tijdmachine willen starten? Ja, gelukkig. Oké, daar gaan we. 3, 2, 1. Heel veel succes allemaal. Hou er goed vast. Jij erachter? Nu kunnen we natuurlijk niet meer terug. Inzorgen op de machine. Het enige wat jullie hoeven te doen is de boek. We gaan het te houden. Houd je vast. Wacht. Nu gaat iets. Wat is baby? Dit is het einde! Jullie zijn weer veilig aangekomen in het attractiepark. Volgens mij is er nog wel een beetje werk aan de winkel, maar mede dankzij jullie hulp mogen we het een succesvolle testrit doen. Een applausje voor jullie zelf. En nogmaals bedankt voor jullie hulp en een hele fijne dag in attractiepark de Waarbeek. Op aan de 3 avonturen. En dat wordt wel ons geheim.